vorige keer in de Wasserette. Sta ik hier in Almere. In het kloppend hart van Almere. Almere haven. Oh. Nee, kijk even niet! Heel lang delen wij lief en leed. Ja, veel te lang. Vind je, Koos? Ja. Maar er zijn van die momenten, ja. Echt van die momenten, nee, dat wij elkaar aankijken. Ik weet waar je naartoe wil, ze hebben gelijk. Dat wij elkaar aankijken en denken. Ja. Hallo! Komt er dat toch op! Kijk, we hadden een fantastische wasserette. Ja. Een bloeiende wasserette. De Witte Reus. De Witte Reus. Een unieke zaak. In Amsterdam-Noord, in de Van der Pekbuurt. Ja. Maar ja, we werden verdrongen door, hoe noem je dat, door zo'n nieuw winkelcentrum. Ja, zo'n mal. Een mal? Jawel! Het is ik! Tarzan! Jullie eigen straatschuimer, jullie bastaardhond. Ik loop hier uren rondjes, ik kom hier terecht in een soort bloemkoolverstrengeling van spaghettiwegen. Ja? Nee, maar daar lach je op. Dat is verschrikkelijk om mee te maken. Kom ik van de haak in de bivak, kom ik ineens bij een gracht. Ja, ja, ja. Aan de kerkgracht te Almere bevindt zich de eerste broedplaats van Flevoland, PG 2224. Er zijn exposities en er is een ruimte voor performances. Ja. Creatieve ondernemers hebben er ateliers. Opnamestudio's en werkruimtes ingericht. De jonge stad Almere vraagt de BG een bescheiden steentje bij aan atmosfeer of klimaat creëren die thuis hoort in de stedelijke omgeving. Ja. In 2010 kreeg ze de Opa Cultuurprijs uit handen van wethouder Steunenberg. Voor ideeën staan ze altijd open. Fijnhuis Knapen op de Brink 37. De no-nonsense wijnzaak in Almere Haven. Niet wij bepalen wat u lekker moet vinden. Dat mag u zelf zeggen. Het beste assortiment port, champagne, wijnen en gespecialiseerde whisky en cognac. Voor een heerlijk advies. Een winkel waar u nog klantgericht wordt geholpen. Ja! Zo! De vuile was van 40 jaar! Kijk, hier zit je dus. Waar was je nou? Ja, ik dacht, ik kom even de was brengen. Moet zeggen, ik kwam net hier bij de deur, daar lag een hond. Ik zeg, maken dat je wegkomt, vuilbeest. Maken dat je wegkomt. Ja, zegt hij, dat is het enige wat ik wil. Of ik de weg wist naar Amsterdam-Noord. Ja, dat weet ik wel. Hier recht toe, recht aan, zo, het IJmeer in. Nee, Tarzan! Tarzan kan helemaal niet zwemmen! Tarzan! Ik ben een man van de haven. Ja, maar dat zie ik ook wel. En die stoere havenhanden van jou die uit je havenmouwen steken. Die eerlijke havenkop die op die robuuste havenschouderpartij leunt. Kom jij maar eens even hier. Jij mooie man. Ik zal jou tennen. Jij vuile smeerpijn. Je zal er maar mee getrouwd zijn, zeg. Nou, ik ben er op de weg, maar. Wat doe je nou, Koos? Wat doe je nou? Die vond ik. Die kus, ja, dat was zeg maar, in die kus ligt de begroeting van de stad Almere. Eigenlijk is de kus een welkomstkus van de stad Almere. Ik deed haar denken aan die jonge man die 40 jaar her hier binnenkwam en zijn sparen in de modder planten om een toekomst te bouwen voor haar. Door haar zag ik jou in jouw volle schoonheid. En dus ik, Tarzan, ik ben weer terug. Wat weet je wat ik goede zin heb? Jawel! Waar zat je nou? Dat bleef op paus! En dan zo! Een keertje de eind voor. Ik sla je dood! Nee! Stop! Geef mij één goede reden waarom ik jou niet ga vermoorden. Die zal ik je geven. Koos, dat is de liefde. Wat? De liefde! Hier buiten zag ik ze lopen. Zo'n bloed, mooi, te
wijfje. Ik ben om. Haar naam is Bella. Spaar me, geef me nog een kans. Zal hij hem nog een kans geven? Dat zien wij volgende week maandag 20 april om 20:30 bij een volgende aflevering van De Wasserette. Alleen drooggevallen zand. Geen dorpen en geen steden. Maagdelijk open land. En aan het strand van de Zuiderzee zal heel Almere groeien. Er zullen duizend bloemen groeien aan het zuiden.